Wij snappen wel dat deze voorlopige gunning naar Almere te gaan is. Dat wie bijna wel een logisch gevolg op de verdere ontwikkelingen. Maar we zijn er wel hartstikke ongelukkig mee. Wat is de motivatie erachter? Waarom nou net Tialf en Wol Almere? En ja, dus ik net Zoetermeer. Het is voor mij nog even gissen. Ik heb kennis genomen van het persbericht. Nog iets meer informatie hebben we als gewestelijke bestuurder hebben we thuisgestuurd gekregen. Maar ja, het is toch gebaseerd op het adviesrapport wat er lei. En in die zin zei ik van misschien is het wel een logisch gevolg van het ene en het andere. Maar wij hebben er machinaal heel erg weinig vertrouwen in. Gewoon dat deze voorlopige gunning de beste keuze is. Zien de cijfers die eronder lezen. Ben er nou überhaupt nog mogelijkheden in jouw visie van Tialf? Ja, ik denk dat er zeker mogelijkheden zijn. Ik ben heel erg blij zelfs dat de provinciale politiek zei het van wij zetten terug, mij Tialf. En dat lijkt mij een prima basis om in ieder geval in Friesland te zorgen dat wij blijven investeren in retreat, sport, een schaatstempel, om zo maar te zeggen, deel zetten willen die de toekomst echt aankan. En dat lijkt mij de meest gezonde basis om het rijden jaren te verankeren. Dat stiet er dan ik maar en de orenplan dat moet dan ik allemaal nou maar eens een keer